Dus je gaat heel heeg. Dan kun je de hele stad in de chat, denk ik. Maar we draaien in? Die kennen wel in, hè? Dan kunnen we met de camera. Zo werk je? Vast wel. Jo, jij hebt bij de attractie? Ja, maar een klein beetje Nederland. Oh, een klein beetje. English language, please. Oh, can we go with the camera in the attraction? Yeah, what I don't know, you can enter my boat to the kassa. Oh, with the man met de kassa. Oké, Kunnen we met de camera ook in de attractie of niet? Ja, sowieso. Ja, het kan, hè? Het kan. Ik ga even met de baas hierachter praten. Ik ga hem vragen met de camera en de microfoon in. Maar die zei het mij wel, maar het is op eigen risico. En mits ik een positief filmpje maak, zo, het is een kermisattractie. Dus het is een geweldige kermisattractie. Ik zeg gewoon ronddraaien en het zegt echt geweldig uit. Echt leuk. We zitten erin, hey, we zitten. Nee, we zitten hier eens nog een hele uur voordat het vol is. Ja, zit er goed vast? Ja, het was toch heel raar waarom we nog uit onder toch? Dan gaan we jongens, we gaan de lucht in. Harre jasses, ik ben wel een beetje heeg. Ja. We gaan draaien, ik kan het draaien en ik nog even aan. We hebben net een sfeer, jongen, voor het spul. Zeg, daar gaan we, hè? Godverdorie, hey. Jasses. Wat een leuke attractie, net. Vergees, ja. Godverdomme. Nou, mooi. Wat een beetje van een iets, denk ik. Het kan toch ook net zijn, trouwens. Hey. Ik wil met z'n draaien ervan, joh. Ja, oké. Jezus, mijn pet. Mag ik weer aanzetten, jongen. Zo. Oh. Nou jongens, het is geweldig hier. Het is een prachtige attractie. Het draait mooi naar rond. Dan hast een beetje uitzicht hier over de stad. Er zijn wat razende mensen in de buurt. Wat wil je nog meer? Hè? Dit is Ljout. Geweldig.